Hi, fijn dat je er weer bent. Welkom bij Embrace Your Life in de keuken van Shaman. Vandaag mijn recept bara maken. Gooi hem in de pan. Haha. Wat is bara nou eigenlijk precies? Een vegan snack van deeg gekruid en dat wordt gefrituurd. Simpel, makkelijker kan ik het niet maken. Wil jij? Ik heb hier 100 gram vers gemalen oerdi heb ik in een schaaltje gedaan. Vervolgens doe ik daar ook nog wat water bij. Ik ga het goed met elkaar mengen en laat het 30 minuten intrekken. Er zijn verschillende variaties. Dit is mijn manier hoe ik mijn bara's maak. En ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Dat kan hier. Like, deel en share. Zo blijft het kanaal groeien. Dankjewel. Een van mijn favoriete snacks die ik altijd op de feestjes eet is bara. Dus ja, de oerit heeft inmiddels 30 minuten kunnen intrekken. Hierbij ga ik alle ingrediënten doen die ik al in de Molinex gemalen heb. Nou, je ziet hier de pepertjes, de knoflook. Ik heb 4 teentjes knoflook erin gedaan. Ik heb een peper erin gedaan. Je kunt een rode peper erin doen of een gele peper. Net wat je in huis hebt. Ik heb daar een beetje een combi van gemaakt. Ik heb er een hele ui in gedaan. Alle mengseltjes gaan hierin. By the way, de zaadjes heb ik weggelaten van de peper. Dus dat is niet nodig dat je die erin laat. De overige ingrediënten die ik erbij ga doen is komijn. Een eetlepeltje komijn dat al geroosterd en gemalen is. Ik maak altijd heel veel voor mijn overige gerechten zoals de roti en natuurlijk de plauri. Had ik nog komijn over. 1 lepeltje gaat er lekker bij. Komkomma gebruik ik er ook bij. Ook 1 eetlepeltje daarvan. Krijgt het ook een beetje die mooie kleur. Kijk eens. Nou, dit is meer dan genoeg. De meel. Broodjesmix 2 eetlepels van. En 400 gram zelfrijzend bakmeel. Nou, alles zit hier in het schaaltje. Dan ga ik dan lekker met elkaar vermengen. Meng het geheel goed met elkaar. Wat betreft de pittigheid, vul het zelf in. Ik hou ontzettend van pittig eten. Zet dan een pittige peper erin, een ajuma zonder zaadjes. En vind je het nog niet heet genoeg, doe dan lekker chilipoeder erbij. En volg mij gerust op de social media kanalen. Instagram en natuurlijk Facebook. Deze gaat erbij. Huppakee. Dat is natuurlijk de, hoe heet dat? De broodjesmix. Kan zijn dat je wat kleurverschil ziet van het beeld. Want de zon begint nu langzaam onder te gaan. En ik ben nog lekker aan het kokkerellen. Dus dan weet je waardoor het licht even veranderd is. 400 ml. Ik roer het even zo bij elkaar. En vervolgens gaan we er water bij doen. Water heb je nodig. En dan gaan we kneden. 5 minuten lang kneden dat het lekker luchtig wordt. Daar heb je straks profijt van als je ze later weer gaat afbakken. Vergeet natuurlijk niet je zout erbij te doen. Een eetlepel zout. Nou, mijn zout was bijna op. Dus vandaar dat ik dit voor in de plaats gebruik. En dan doe je er een klein beetje water aan toe. Niet te veel, zodat je het rustig kan gaan kneden. 1 eetlepeltje olie. Dat meng ik hier in het mengsel. En dan lekker gaan roeren. Nog meer water. Ja. En meng alles geheel samen. Merk je dat hij niet zo'n mooi papje wordt? Ja, dan doe je gewoon een beetje water erbij. Hè? Dat gaat vaak ook een beetje op gevoel. Ik probeer zo nauwkeurig en goed mogelijk mee te geven wat je hoort te doen met je beslag. En de rest is ook feeling, hè? Wil je nog meer recepten zien? Kijk dan naar mijn roti plaat. Zo. Nou, ik hoop dat je een stopwatch hebt geplaatst, want die 5 minuutjes, die lijken wel uren te duren. Ik merk nu dat het al wat losjes begint te worden. Als dat het geval is, ga vooral even door.
De zon gaat zo wat onder, dus het beeld kan daardoor wat donkerder worden. Mijn excuses, maar ja, koken gaat door hè. Ik doe alvast de tailleblad erbij. Dat zei ik, die doe ik als laatste, omdat het met het tailleblad is het een beetje lastiger om het mee te kneden. En dan heb ik echt alles erin gedaan. Eind, wat ik dan doe, na 1 minuutje nu met het tailleblad gekneed te hebben, om alles te vermengen, hè, dat alles bij elkaar komt. En dan gaan we naar de volgende stap. En dat zijn de bolletjes draaien, oftewel de bara donuts. Maak het bolletje, draai hem rond, zo. Dan heb je een heerlijke bara. En dit mengsel samen, die urdi mengsel, dat is eigenlijk bara. Zo, not too much. Gewoon een beetje dat het een gladde massa wordt. Zo ziet het eruit. Laat hem lekker rijzen. Geef hem de tijd, 1 uur. Zo, dan gaan we verder naar de laatste fase. Ja, die is net zo belangrijk als natuurlijk de beginfase. Ja, dit is groot genoeg. Even lekker plat drukken. Kneden. Gaatje erin. Zo kan het ook. Heel mooi. En dan pak ik het zo vast. En dan gooi ik het heel voorzichtig in de pan. Yes. Ja, temperatuur 160 graden, max 190 graden. Dan is de olie goed heet. En om even omdraaien, zodat beide kanten even goudbruin zijn. Laat me weten hoe die voor jou geworden is. Deel dat in de reactie op Instagram of op Facebook in de keuken van Sherwani. En toevallig is dit weer een vegan recept. Was zo'n verzoek van Amma. Amma, deze is van jou. Oh, kijk eens man, hoe mooi. Hoe mooi dat eruit ziet. I love it. En weet je wat ook een leuke idee is? Je kunt ook gevulde barras maken. Met wat ga ik die barras dan vullen? Met kip en pindasaus erbij. Of gewoon met bakkeljauw. I love it. Als je dat wilt zien, just let me know. Wil je zien hoe de barra er nou echt uitziet? Ik breek er eentje open. Oh, krokant. Oh, ja. I love it. Met een beetje chutney. Mango chutney. Sweet, hè? Dus dit is mijn plaatje. Bedankt voor het kijken. Dat jouw recept net zo goed mag lukken als die van mij. Dat het jullie mag smaken. Tips en ideeën. Laat ze achter in een reactie. En dan kom ik er gauw weer op terug. Voor nu super bedankt voor het kijken. Sosse lobby en tot de volgende keer.